Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, Brada Sajau, de Baka Kulturo TV speciaal voor jou hier in Den Haag, Den Haag, op de markt. En op de markt zeggen we, is je gulden een daalder waard. En we kijken waar zijn de mensen om mee te praten. En wat doen de mensen zoal vandaag hier in Den Haag. Het is een gezellige dag. De mensen zijn op de markt om iets te kopen. En dan maken we een praatje met ze. Hè? Wat gaan ze doen vandaag? En vooral zij die uit Suriname zijn gekomen. Kulturo TV speciaal voor jou hier in Den Haag. Ja, Branasa, hier zijn we weer. Kulturo TV voor jou, hier op Den Haag Markt. En dan kijken we wat de mensen zijn. Surinaamse mensen, alle mensen natuurlijk. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is gewoon Hendrik. Hendrik. Wat een mooie naam, Hendrik. Ja, makkelijk hè? Makkelijk, ik zou verwachten misschien een andere naam. Ja, mijn familienaam is Chanchel. Yes. Hoe? Chanchel. Chanchel. Ja. Wat betekent dat? Wat dat betekent? Goed naam? Nee, is goed. Ja, ja. Maar Hendrik is een Nederlandse naam, hè? Dus, ja, dat weet ik. Ja. En u bent hier op de markt, bent u gezellig aan het wandelen? Ja, nee, mijn vriend, ik kom altijd met vriend hier kijken. Jullie zijn lekker op de markt vandaag. Even een vraag, u komt uit Suriname. Hoe lang woont u al in Nederland? Bijna 25 jaar. Ja, 1975. 1972? Ja. U ook? U bent Ja. ook 75? Ja, Uit Suriname ook. Suriname. En hoe is het in Nederland? Ja. Wel, Volg je de ontwikkeling een beetje in Suriname? Voetbal, WK? ja. Volging. En ik volg, koning begassen nang. Ik ben volg aan dat. Vijf best ben atori. Ja, BBC. Ja. Nog de mensen, jullie moeten weg, jullie hebben haast. Wil je nog mensen groeten in Suriname? Mijn familie zijn allemaal hier, man. Iedereen is hier? Dus niemand is in Suriname? Nee. Geen broer, geen moeder, vader is overleden. Ja. Maar goed, ik wens je een fijne dag. Ja? Oké, hè? Zie je. Oké. Ja, zo mensen, het is gezellig hier op de markt. En zo zien we heel veel mensen, ook vanuit Suriname. Dag meneer, wat is uw naam? Harold Harold. Welkom Harold. Harold, waar ben je geboren? de Bakker, ik ben in Groot Paramaribo geboren. In Paramaribo geboren. Yes. En hoe lang ben je in Nederland? Ik ben nu 63 jaar in Nederland. 63 jaar. Maar volg je de ontwikkelingen in Suriname een beetje? Ja, alles gaat negatief daar. Alles gaat negatief, maar maar ook al week kan dit. Ja, kan dit. Maar heb je gezien, mensen is weg en dan die komt ten kate. Wat vind je ervan? Alleen maar geld maken, een beetje geld verdienen. Zo verdienen geld. Nee, maar het is toch mooi voor Suriname? Maar zo, is mooi, ja. Ja. En de situatie. Dit is Radio Boskoppel. Nee, dat is Kulturo TV. Oh, Kulturo. Kulturo TV. Ja. Kulturo TV ken ik, ja. Ja, leuk toch? En nu zijn we op de Den Haagmarkt. Dan kijken we wat doen de mensen vandaag. En Koning was er nou, hoe vond je het? Vast aan Begov. Heb je gezien? Prachtig. Ja, Wat vond je prachtig eraan? zijn manier van praten ook. Grantangi. Hij, normaal gebruik ik dit woord ook niet, maar hij heeft het gebruikt. Grantangi. Het zijn die Oromosh, de moest je bij gebruikt dat die Grantangi. Ja, Grantangi, ja, de bedankt. Maar in de gebruiking. Nee, maar ze hebben hem ingefluisterd natuurlijk. Maar het mooie is dat hij heeft gezegd, excuus, vergiffenis. Wat vond je daarvan? Ja, prachtig. Je ziet gelijk dat hij dat meent, hè. Hij meent het. Het is niet uit zijn wat gezegd. Hij meent het wat hij zegt van oké, excuses. Maar zou het ook zo zijn, want dat denken mensen weer. Van, kan die naar olie, dan de mama met een boom, want ze zijn goed doen, naar olie. Nou man, dat denk je man. Voor Holland is het, voor Suriname is het veel, maar voor Holland is het niks jongen. Nee man, Holland geeft zoveel aan Oekraïne. Het beter kunnen ze ook aan Suriname geven toch? Ja, maar Nederland denkt 20 jaar verder. Nederland weet ook van, ergens moet er weer geld van naar binnen stromen, toch? Ja, nou, oké, ze hebben gelijk. Het is maar afwachten, hè? Afwachten. En hoe vaak ga je naar Suriname? Olme lees je Guasanangba. Bijna alle jaar maar go. Alle jaren. Maar wat ga je daar doen? Je gaat die vakantie? Met familie en kijken.
hoe de situatie. Maar alleen maar zakkenrollers en bedelaars, man. Ja, maar je hebt ook leuke dingen, man. Ja, maar ik bedoel, wat ik ervaren heb de laatste 5 jaar, alleen maar bedelaars. Ja, het zijn meer geworden. Zwervers. Maar dat heb je overal ter wereld. Ja, natuurlijk. Weer een stad. Hè. Ja, wereld staat maar zo'n sweetie. Ja, als je- Want je gaat ego, alla jari ego. natuurlijk, als je in je eigen land bent, kan je doen en staan wat je hebben wil. Niemand kan je dat zeggen. Kijk, hier, als je naar het strand gaat, moet je rekening houden met verordeningen, welke wetten. Maar in Suriname, er is niks. Het is een paradijs. Paradijs, ja. Maar wat zou jij, ik hoop dat je kan bij veranderen, want je zou iets kunnen mogen veranderen. Wat zou het eerste zijn? Dat moest change. Ja, kijk, de armen die hebben het niet zo breed. Hè. Dus ze moeten iets ontwikkelen dat ook de armen wat kunnen krijgen van de overheid. Hey, maar eerlijke vraag, want de man met aan Toki bij geweldig bij Boom. Wat vindt u uw eerlijke mening? Het verschil, merkt u al het verschil? Dan een nieuwe president, dan Zo snel, het is, na bijna 2 jaar kan je dat zien. 1, 2, 3 ga je niet kunnen zien. maar ik zie al het verschil, want een volk die rustig nou, ik lijk als een volk. Ja, klopt. Klopt, kijk, ze afwachten toch? Iedereen gaat kijken wat kan deze president nog doen. Ja, maar als je zo terugkijkt, samen met beloof en nu, dan zie je dat het heeft het niet waargemaakt. Nee, tuurlijk niet. Nee, tuurlijk niet. Hij was meer in theorie. In de theorie was hij bezig, maar in de praktijk, dat helpt niet. Maar zou zo iemand weer de kans moeten krijgen om weer president te worden van Suriname? Nee, nooit meer. Nooit meer. Dus dat volk hij op met andere woorden. Tuurlijk, je moet de jongeren de kans geven. Ja. Ik ben ook te oud om te gaan. Ja. Maar ik werk nog. Maar dus als je de kans krijgt om president van Suriname te worden in de Bogo. Nee, ik ga niet. Ik gun iemand anders eerder. Maar goed, vandaag zijn we op de markt. Je hebt boodschappen gedaan. U woont hier in de buurt Den Haag. Ja. Wat schaft de pot vandaag? De pot schaft, currykip, Currykip? aardappel. Roti, Nee. rijst, currykip. Ja. Oké, met groenten. Ja. Andijvie. Nee, andijvie, nee. Zo propo, weet ik. Zo propos, andere keer. Staan in Gouzenbaan. Ook andere keer. Wat wordt het vandaag? Dus currykip, rijst. In de pot groente. Eenvoudig. Nee, eenvoudig, nee. Eenvoudig. Maar goed, er zijn Surinamers die kijken, Nederlanders die kijken. Zijn er nog dingen die jongen, dat wil ik meegeven? Dat iedereen zich een beetje koers houdt en wachten. Geef deze regering 1 of 2 jaar en kijken wat er gaat gebeuren. En daarna kunnen ze wat ze willen zeggen of doen. Even tante Jenny even de kans geven. Natuurlijk, ze moeten de kans krijgen. En oké, even een kleine voorspelling. Suriname wil naar de WK gaan. Wat denk je? Wat door? Ja, het zou kunnen. Maar ik ga niet kunnen zeggen. Voetbal is moeilijk te peilen. De bal is rond, het kan overal gaan. Maar we hadden gedacht, maar hoe denk je? Hoe door ook man? Ja. Ze hebben het een beetje voorwaardig. Het is niet zo eenvoudig hoor. Want heeft de man bij win van Lido ben ik maar lekker als Curaçao, no? Ja, tuurlijk. Oké. Ja, maar laatste vraag voor Sigwe. Suriname, een heerlijk land. Wat vind je van de tickets? Tickets zijn duur man. De tickets zijn duur. Wat moet er gebeuren? Dat man moest doen. Want Met KLM praten hè. Maak de ticket €500. ja, toch wat desma zeg Amerika. Ik zat ook zelf bij de KLM, dus ik betaal voor een ticket 10%, maar dat is 200. Maar ik vind het niet eerlijk hè. Dus daarom ga je elk jaar. Dus elk jaar is die meneer in Suriname. Ja, maar ik heb bijna 40 jaar bij de KLM gewerkt. Wat doe je nog meer? Wat deed je bij de KLM? Administratie. Oké, leuk. Administratie en je mag vliegen. En zolang je leeft mag je dat doen? Ja, zolang je man. Nou, dat is echt heerlijk, hè? Geniet ervan, je hebt hard gewerkt. En nu kan je lekker genieten van je pensioentje, toch? Ja, maar ik werk nog hoor. Waar? Kijk hier, buschauffeur. Hoe ben je chauffeur? Ja, ik mag toch 80 jaar werken. Tot 80 jaar je mag rijden bus. Ja. Dus je kijkt aan pensioen van de KLM. Ja, en ook van de GPB. En dan werk je ook nog. Ja. Dus je bent een... Ja, Ongeveer, ik krijg ongeveer 5000. per maand. Ja, per maand. Ja. Netto. Naartoe. Deze meneer krijgt €5.000 netto per maand, mensen. Hoe leuk is dat?
Laat die mensen gek komen, ze gaan me komen opzoeken. Deze ga je niet opzoeken. Maar wat doe je met 5000 per maand? Kan je rondkomen? Veel kleinkinderen toch. Je hoeft je kleinkinderen tegenwoordig. Opa, kan je niet 10 euro. Opa, kan je 20 euro missen? Ik zeg, waarvoor? Ja, ze gaan sparen voor een telefoon. Ik zeg, jeetjes man. Maar het is leuk, je hebt hard gewerkt, nu kan je een beetje sparen. Of zeg je nee, geef het uit. Nee, ik geef het aan die kleinkinderen man. Ik heb zelf geen auto hoor. Ik heb een goedkope auto. Maar ik vind het zonde man. Ik kan een mooie Audi of RX-7 kopen. Maar het is zonde van het geld. Zonder van het geld, je denkt ik wandel gewoon lekker. Maar heb je een vrouw? Tuurlijk heb ik een vrouw. Ja, toch nog niet mee, want misschien ben je alleen, minder sabi. Ja, ik heb een vrouw, ja. Dus jullie kunnen lekker rondkomen en lekker genieten, vakantie en dat soort dingen. Ja, tuurlijk. Ja, Suriname hè. Ja. Lekker op vakantie. Is goed. Maar inderdaad, 5000 euro mensen. Je weet dat deze tijd is het lekker om lekker te genieten. En die nafga roko. Je kiest Fifi Doezoen. Mensen, kijk die man hier hoor. Kijk, Ze komen komen. nee, ze gunnen je. Ze gunnen. Je mag gunnen je money. Maar je mag de mensen groeten in Suriname. Want los mij Luko, Amerika of waar dan ook. Je mag ze de groeten doen. Nou, de groetjes van Harold uit Den Haag. Harold in Den Haag, dankjewel dat je voor de Kamer van Cultuur TV bent gekomen. Blijf ons volgen en natuurlijk blijf abonneren. Ja, vertel het door. Oké, thank you. Oké, dag. Thank you. Ja, goeiedag mensen. Je ziet dat hier op de markt. Praten we met de mooie, gezellige mensen. Ook vandaag weer. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Mahmoud Ali Arjun. Oké, mooi man, wat een mooie naam. U komt ook uit Suriname. Ja, En hoe lang woont u in Nederland? 52 jaar. 52 jaar, dus voor de onafhankelijkheid was je al weg. Woep. Ja, man. Ja. Ik ben jong, hè, Teddy? Ja, toen was ik 18 jaar. 18 jaar. En nu is het 50 jaar onafhankelijk. De koning was daar. Wat vond je ervan? Leuk, heel leuk. Ja, hoor. Wat vond je van prinses Maxima? Had je gezien, zat hem sari aan, toch? Ja. Wat vond je ervan? Ja, leuk, heel leuk. Mooi. En hoe vaak gaat u naar Suriname? Door die ziekte kan ik niet reizen. Dus ik had mijn hart en ik ben Patiënt. hartpatiënt. En plus ik was gevallen, mijn rug was kapot. Ja, Of alle rug kapot? ja joh. Nou, en gaat het een beetje? Ja, gaat wel. En Kan je niet veel reizen? kan ik niet te veel reizen. Dan ben je gelukkig dat je ook in Nederland bent voor de gezondheidszorg. Ja, gezondheid, ja. Maar je wordt goed begeleid, de doktoren en zo. Ja. Maar u volgt wel de situatie in Suriname. Ja. Bijna elke week nieuws. Wij zijn van Cultuur TV. Heeft u wel eens naar Cultuur gezien? Ik heb wel gezien hoor. Ja, Leuk. YouTube. Oh, ja, YouTube, klopt helemaal. Leuk. En u gaat vaak naar Suriname? Nee, u gaat niet naar Suriname. Ja, bijna 6, 7 jaar geleden was ik wel naar Suriname geweest. Ja. En hoe ziet uw dag eruit? Wat doet u per dag? Wat doet u? Ik ben nu op de markt. Wat doet u? Inkopen doen en door ziekte kan ik niet zoveel, nee, dus daarom. Ja. Ja, ik snap het hoor. Maar goed, u volgt wel de ontwikkeling in het land. Maar heeft u ook een brief gekregen in uw brievenbus dat noodpakket? Ja. De regering roept op, we moeten, wat denkt u, oorlog? No. Echt niet? Nee. Ik ben niet bang. Nee, ik ben niet bang. Je ziet al vliegtuigen hier vliegen door Roos. Laat ze komen. Geen probleem. Geen probleem, je gaat je niet schuilen. Ja, als je één keertje weg is, is weg. Kijk eens weer. Maar heb je niet gekocht water of zo? Ja, ik heb wel alles. Heb je al op voorraad? Ja, ik heb alles in voorraad. Ja. Want die brief, daar staat geschreven wat je moet doen. Ja. Want er komt misschien oorlog. Ja, weet ik. Ja. Maar wat denk je? Ja, eerlijk, wat denk je? Nee, het komt niet? Nee, ik kom niet, joh. Nee. Laten we hopen dat het niet zo ver komt en dat er toch vrede zal komen hier in Nederland en Europa natuurlijk. Oké, goed. Heeft mensen in Suriname? Ja. En dan mag je die mensen de groeten doen? Ja. Groeten voor mijn alle families. Ja. Oké, heel mooi. Dankjewel dat u voor de camera bent gekomen van Cultuur TV. Dankjewel. Fijne dag verder. Ja, Branagasa Cultuur TV hier op de Haagse Markt. En dan kijken we, Surinamers zijn hier. En we praten over alles en wat, want Suriname. Ja, we zijn in de lift. WK voetbal misschien, hè? Ja, zeker, tuurlijk. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Arjun.
Arjun, volging. Ja, mij volgen natuurlijk. Mijn biggie bal, mama, PSV toch. Oh, je naar PSV. Holland 74, met een PSV. Sinds ik Juist, me bij de Binut, Senang. ik ben daar benieuwd. Maar dat ja, ida. Na me bij de Ajax aan Feyenoord, die kon je dan PSV 74, me kon min 3 WK. Precies WK, me kon 74. Dan zie je boy toch van de Kuilen en van bij verkeeper. Hé, dat hem de. Maar dat is, je bent de Ajax contact zo in Sanang. Of Feyenoord, naar Feyenoord. PLB. Me etana aga. Aga. Dan ga je doen de PSV, want Aga na Aga. Met hij toch die kon, dan misschien, dan zie je man toch, dan me kon, me tak hij dat hem de. Aten dat Feyenoord werd kampioen 74. Dat baka dat ja mensen vader maar PSV priam tak dat hem de. Dat ik go drapen dat. En sindsdien dat drapen de. Dat hem de. Ik ga morgen. No, we moren want ik kan look Nog steeds, ja mensen, is het PSV, maar ja toch. En het mooie is, je kan gewoon met de PSV terug inlopen. Juist Dat toch. was maar een klassie. No, overal. Por foto toe meegangen. Ja, maar, Overal, dames ook toe. maar ja, PSV. Maar if je weer Ajax, dan ga je nog. No, dat man is van. Oh, de man is van. Oké, dat is mooi, dat is mooi. Ting. Dat is oude tijd. Geweldig. Maar ja, Mina bigistra man, mina voetbal man. oké, dus maar dadelijk dan ook wel week kan hè. Juist me hoping. Maar staan die mensen ook weer. Ja, maar ook zo'n boom aan tenkata. Mi vindt tenkata bij de na winter aan moest betang. Maar je hebt met de bij Barcelona voorzien. Ja, en tenkata boom, heeft tenkata betang. Lugu mensen boom. Maar mensen is meer een keeperstrainer dan een veldtrainer. Mi vindt het jammer dat een sani netang en aboy san. Henk Fraser. Preser no aan tang. Toch? Dus dan nu sani e kon tenkata. Maar dat boont toe. En dan tenkata boom en mi hoop dat kacha duki kon. Eigenlijk de man kon lati. No, boy duki. Aboy die Peru. No, Peru no. Ja, Peru. Summerfield. No, ja, nang Peru tu. Aboy de pre amai pre doisir me brino. Ik kan het dengo. Score lek lo man nu. Jongens, dan moet je niet. Ja, na de mata. Vijf bij de laatste wedstrijd, jongen. Is kerk, no? Ja, maar miskreki, maar meer naar hoogte verschil die mama cherry, hè? Oh? Ja, dat meer, hè? Ablo. Nee, maar apluk bij Tjentje. Ja, ploeg tentje voor veel. Dat keeper naar beneden toe. Nee, maar keeper bij apon diarree toch? Diarree, man. Maar besiki. Maar besiki, dat meer. Oké, dat doe je er. Ja, Oké, maar nou, we horen kraak. tuurlijk. Hey, maar contact de man winnie, sana winnie de man gaan weken. In Amerika of zo. Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala Mino ga Amerika maar mo volgen, want if me look at live, dan mine man centro, if me look at op TV. Ama moros dan Messi herhalen Messi ala san. Je borobo. Ja, begrijp dat Messi moros wit De karta be kon diri meer. Takatori nee, maar mino go dape maar mi hoop de man gol kuker zo go en kersana be awa kans jara. Fugo. Dit was ons kans. Juist en mi vinden jammer tak Duki Peru nanga Summerfield de man die zo'n happen. Je begrijpt toch? En mi aboy fu Ajax, aboy die pre-rechtsback, linksback, nog aboy na baka. Abe prina asset. Apching boy, asana boy. Amai back na. Sa don tapabangi. Ja, maar pre hoor, ga pre baka. Ja, misap sumaya ta. Man konta bene. Mina man kontak. Ja, a back. Ay jammer tak ane pre ki sana tu. Mina sabi, so kan mina sabi. A pre ooit die Nederlands elftal, maar volgens mij, Hij mag nog uitkomen voor Suriname. want volgens mij nooit aan een officiële wedstrijd. Laten we hopen. Kontak de man door een week aan zodat hij zijn door overbreed hier. La bumi breedte wie ze maar laat zien, maar de man door. Maar hey, sinds 74 jaar. Sinds 4 Maar dan, hoe is het hier in Nederland? Hè? No, met 4 schuite jaren, met 4 boom. Ga je vaak naar Suriname? Al bijna nog geregeld. Kon tak al jaren, maar zeker om de 2 jaren. Hoe vind je de situatie daar? Want op ons toch is bij de draaien konden. En nu, want de president komt, merk je iets? Nou, eigenlijk allemaal, alle de man draait in fasie en de man draait van de. Wat kan beter? Het kan altijd beter, hè? En nou, want de man bij een vrouw, nou, dat is een vrouw. Ja, dat is een vrouw, maar ja, koluk sa vrouw doen lugu.
Afro na vrouw, maar de man is toch die jene tapu. Ja, de mensen om me heen bedoel je. Juist. Dus dat naast aan niet. Dus laten we hopen dat het goed komt. Want Olly vind ik koning, ik was er nou. Ja, kon dat naar Buntori toe toch? Dus Popje. een delegatie. Juist. Maar alles mij zoeken money toch? Natuurlijk, alles in Holland toe. Olie, dat meteen olie toch? En 5 Trump dat doen naar Poetin en de mannen. De man dat voor je man. Je ziet ook. Op Burja her olie tori voor na wan na zomaar. Je ziet mij doen naar Venezuela nou. Maar nou aan minus absang. Akel pori maar pora hier om ki vind. A kontra best zit a wereld sinds ama kon wan juku so. La sede toch? Trump la sede. De mataka me bele so de mataka mij drink olie. Ja, asade zo. En hij is raciaal bezig ook. Ja, laten we hopen. Jammer. Ja, dat wat maar want jong amantak Europa Lubung. On kweli ba nafo. Ja. Dan namasa niet. Maar ben je geschrokken? De mij beetje praat boek dat noodpakket. Heb je ook gehad? Surinamers hebben altijd noodpakket, voldoende noodpakketten. Ja, huis. Yes, Alles in huis. Ik heb alles in huis. Je kan ook op hout koken. Dus daarom. Ja, toch, we hebben het geleerd. En dat is zo. En if tackle contact me, sarang. Ja, maar ons dat ik ba. Nee, onze ouderlijk huis dit hoor. Ouderlijk is dit. Ja, ouderlijk huis dit. Zo zei je bij sana. Kom bij. Kom bij de no. Oké, ja, nou foto bijna. Ja toch? Na foto toch? Ja, maar gewoon niet lang. Ja, mina foto man. Ja, foto man, ja. Ja, naar Noord. Ja, naar Noord. Ja. Oké, goed, leuk met Takangayo. Ja toch? Nou, doe de groet aan de mensen. Heb je familie daar? Hey, alle familie gegroet, familie Sabayo, familie Nanku, allemaal gegroet, jongens. En tot ziens weer. Yes, tot ziens. Ja, je volgt Cultuur TV. Ja, is mooi. Doe je best, hè. En kom wie niet erg. Duim. Ik tapte hem ook op. Duim, hè. Bro, duim. Ja, maar zie je, maar nakabiki doodje. Tuurlijk toch, de man niet. Mooi zo. Nou, blijf Cultuur TV volgen. En dan zou ik zeggen, En tekayari, hè? ja, YouTube, hè. Bijna dagen. Ja, alle familie ook prettige uiteinde en een goed begin. Ja, mensen, u heeft het gehoord hier op de markt. En natuurlijk op de marktje Guldendal, daar wordt ook bij dat voorzien. Blijf gezellig komen naar de Haagse markt. En dan ontmoet je leuke Surinaamse mensen waarmee je een babbeltje kunnen maken. Blijf Cultuur TV volgen en dan zeggen wij weer tot de volgende keer. Dag. Ja, Bradangasa, hier zijn we nog steeds op de markt, de Den Haagmarkt, Haagse markt. En daar staan we met een paar mensen natuurlijk, wel Luco Pedes Ramande. En hier hebben we een dag, meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Henry. Henry. Oké, Henry, welkom bij Cultuur TV. Geboren in Suriname? Geboren in Suriname, ja. En hoe lang woont u al in Nederland? Ik zit hier al 23 jaar. 23 jaar. U volgt de ontwikkelingen zo een beetje in Suriname. Klopt, dagelijks. Wat valt u op? Wat houdt u bij? Nou, eigenlijk dat ik het... eigenlijk ben ik persoonlijk zelf niet ontevreden over hoe het nu gaat. Alleen vind ik het best wel jammer dat ik moet merken dat mensen die een beetje politiek gelieerd zijn, die dan toch wel nou dingen eisen eigenlijk, waar je jezelf afvraagt, waar gaan we nu naartoe? Want we hebben, de mensen houden een vrouwelijke president. Ze doen haar best. We zien echt dat ze haar best doen. En wat zou er nu moeten veranderen dat je zegt van, hé, ja, ik zie de hand van de mevrouw. En, als het om de president zelf gaat, dan heb ik voorlopig geen kritiek. Geweldig. Maar als het om de mensen gaat, dan Eén bedoelt u? de mensen om erheen, dan moeten die wel gaan werken aan hun persoonlijkheid. Want dat laat de mensen over. Dat blijkt elke dag. En dan, wanneer zou de president maatregelen moeten nemen? Nou, eigenlijk is ze bezig. Want stapvoets heeft ze ook wel uitgelegd. Hoe, dat, ja, de dingen, ik ben me er terdege van bewust dat de dingen niet aan het rollen zijn. Dus zoals het beleid zich nu uitstippelt, dan ben ik best. Dat stelt mij tevreden, het beleid. Heel mooi. Als ik om me heen kijk, dan zeggen sommige mensen, oké, sommige dingen moeten veranderen. Bijvoorbeeld goud. Suriname is rijk aan goud, goudconcessie. Sommige mensen zijn gigantisch rijk aan goud, wat aan de staat toebehoort. Maar die mensen hebben goud. Dat zou daar een verandering moeten komen? Maar daar ik praat over de persoonlijkheid van de mens. Je ziet dat niemand wil inleveren, iedereen wil hebben. Ja. En dat is, dus dat geeft ook aan eigenlijk dat het om de karakter van de persoon van de mensen moet gaan. Daar moet men een wijziging in brengen. Men moet gaan letten op hun handelen en doen. Want ik bedoel, Suriname is schatrijk. Ja. En we willen voor iedereen het beste hebben. Dus dat gaat meer om de voornemens van de mens. Dat is corruptie bij, ja, om één woord te zeggen, corruptie.
Corruptie is in zijn algemeenheid en ga je nooit kunnen bestrijden. Dat is de mens. Ja, het is een persoonlijk ding van de mens. Dus, maar als het maar goed gaat voor ieder, dan ben je blij. Heel zo, duidelijk antwoord. Mooi. Even een vraag weer over Suriname. WK. Sanli Menzo is eraf. En ja, wie krijgen we nu? Ik ben een... En kaarten. Ten Kate is het dan? Oh, oké. Want ja, de laatste ontwikkelingen heb ik niet gevolgd. Had je de wedstrijd gezien, de laatste wedstrijd? Ja. Wat dacht je toen je het zag? Toen je zag, die keeper is er niet. Wat dacht je? Deze keeper naar deze, denk je? Nee, ik vond het jammer. Ik vond het best wel jammer. Wat wel los, maar die is ja opstellen. En dan Migano. Ja. Dat is bij voorbaat. Maar één ding was duidelijk. Ik bedoel, er was die groep van... het was Bolivia, nee toch? Het was geen Bolivia. Guatemala. Die groep was flink. Ay, dat maar wel. Flinke boys. Ja, dus Suriname was even niet opgewassen tegen ze. Als je de vorige wedstrijd zag, Suriname bij de. Ja, klopt. Je dacht bijna, hoe ben ik Dorokba? Maar nu moet er wat gaan gebeuren. Ja, nee, klopt. We willen Suriname daar zien. Ja. We hopen het beste. We hopen dat we die top kunnen bereiken. Het is een doorbraak, hè? Zeker weten. En die mensen heeft prachtig werk verricht. Daar zijn we dankbaar voor, want hij heeft goed werk verricht natuurlijk. Want soms zo ver te komen. Klopt. Ja, maar heel mooi gedaan. Nog een vraag. Koning was in Suriname. Je hebt het een beetje gevolgd. Wat vond je ervan? Slavernij, ja, maar met Takip Tuus, allemaal actievergiffenis. Ze hebben een ritueel gehouden. Wat vond je daarvan allemaal? Dus als je mij afvraagt hoor, ik weet niet wat Surinamers soms willen. Want we willen zoveel dingen hebben. Maar ik bedoel, ik luisterde naar die kapitein. Het is voor mij een basje of een kapitein van een. Die zichzelf moest afvragen. Dus waar je zou denken dat mensen in het binnenland zo achtergesteld zijn. Dat iemand zichzelf ook moet afvragen als die slavernij-excuus van bijna 300 zoveel jaren, dat hij dat nog moest komen doen. Weet je? Maar ja, iedereen wil zijn voldoening op zijn of haar manier. Dus laten we er geen mindertjes in zoeken. Het is gebeurd. Hij heeft tenminste dan zijn grootheid getoond dat hij die excuses heeft aangeboden. Oké, maar daar heb je weer een andere kant van de bevolking die zeggen, andere mensen, niet iedereen natuurlijk. Tramai tak ja na oli toch, oli kon, dus dan kom ik hem bong, en dan kan een delegatie. Maar terecht. De politicus leent zich niet voor andere dingen uit. Iedereen belangen. Ik bedoel, daar moet je niet onnozel bij staan. Belangen, hè? Maar zo goed voor Suriname aan de andere kant of niet? Daarom juist. Alleen je moet kunnen onderhandelen. Hoeveel procent is voor mij of wat, noem maar op. Money moet kooi naar kondre. Kijk, vroeger deed ze iets met boxsheet, maar paar money deed van boxsheet. Ja, maar boxsheet heeft me groot gebracht hoor. Dat bedoel ik. Maar Niet voor een boxsheet. dat was ik zie het als huishoudgeld vroeger van Suriname. Hè? Money bij kooi naar kondre. Maar die Suriname had rijk van kunnen worden. Want Het gaat rijk van kunnen worden, ja. heel rijk zelf. Multinationals zijn met alles verdwenen. Bedoel ik, want Suriname heeft zoveel grondstoffen. Suriname is een rijk land, maar Suriname had ook beter van kunnen zijn. Klopt. Dus nu, de mensen die nu gaan onderhandelen, ja, we gaan niet meer achter ze lopen, maar naast ze. Zoals Bronto dat zei. Heb je het gehoord, de speech van Bronto? Ja, eigenlijk is zoals de president het ook heeft uitgelegd van we lopen zij aan zij. En we lopen niet, we zijn niet meer Nee, Bergmoro. het ateren morgen toch? Dus nu kunnen we zeggen, oké, zo met procent, ja, Ja. ook mee, ja, hoe moet dat? Onze nakomelingen, de team vonden dadelijk, de man moest leven. Want wij Suriname heeft schulden, hè. Santoki was er aan de macht. Zie je al een verschil dat hij aan werkt, hè? Ja, laten we elkaar niet voor de gek houden. Ik bedoel, dingen die Santoki op een of andere manier toch op een schappelijke wijze had kunnen doen, is uitgebleven. Als je moet kijken hoe een vrouw de zaken nu aanpakt, dan zeg je van, ja, wat heeft gemarkeerd dat je... Hij had zoveel beloofd. Ja, maar ja. Wat zit in toch? Ja, maar die mensen hebben een andere inborst. Ze zijn niet zo menselijk als ze zich voordoen, weet je. Mooi. Heel mooi gesproken, want je ziet, we moeten ook niet hopen dat het maar beter zal gaan. Dat de mensen medicijnen hebben en dat soort dingen schinnen uit. Daarom juist. Oké, dankjewel. Je hebt mensen in Suriname, weer nog mensen de groeten doen die naar je kijken. Of heb je nog iets te melden? Nou, eigenlijk zal ik zeggen, iedereen, er komen mooie dagen. Dus een goede feestdagen en een goede jaarafsluiting. Met een goede start van het nieuwjaar, hè, zeggen we. Ja. Heel mooi, dankjewel. We wensen ook jou natuurlijk om te Kajari, fijne feestdagen, want het is heel belangrijk. En nog een laatste vraag voor je weggaat.
Wat vind je van Trump, Poetin, als situatie in de wereld? Trump, wat gebeurt er? Ja, is jammer hè. Dat als het Caribisch gebied eigenlijk onder die druk moet lijden. Hè. En Jammer. hier in Nederland ook. Je hebt waarschijnlijk ook een brief gehad, noodpakketten, wat je moet doen. Ja. Ja, dus de mannen beginnen je alvast voor te bereiden op een mogelijke oorlog die misschien Want gisteren hoorde ik iets dat vanaf nu de treinen met militaire treinen hebben voorrang op alles nu. Heb je het gehoord? Ja, want ook van mij hebben ze zo'n beetje kritiek ook geleverd met bijna die botsen die boven Curaçao, toch? Inderdaad. Want die Amerikanen die maken iets uit waardoor ze dan niet zichtbaar zijn. Op de radar. Ja, dus het hele vliegverkeer gaat nu, laten we het ergste voorkomen eigenlijk. Het is het nieuwe jaar dat komt, dus we hopen dat het niet zo ver komt dat we een oorlog moeten brokken in waar dan ook de wereld, dat het gewoon beter mag gaan. Klopt. We gaan je bedanken, thank you. Ja, ik wil jullie zelf een succes toewensen. Het was Dankjewel. Een leuke babbel op de markt. Gezellig hè? Ik heb het ook altijd gezegd om even met de restaurantman te praten. Hè? Zeker, Nou, leuk. En blijf ons volgen, Culturo TV. zeker. En all the best, hè. Jullie ook, oké? Abo, thank you. Oké, power hè? Yes. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Goed, Welkom bij Culturo TV. U woont in Nederland. ik woon in Nederland, Uit welk land bent u gekomen? Suriname. U komt uit Suriname. Hoe lang al bent u in Nederland? Voor onafhankelijk. Voor onafhankelijk. Zo, dat is een hele poos. Ja hoor, En gaat u soms naar Suriname? ik kan niet gaan, want Suriname, ik heb geen familie. Familie is niet daar. Nee, Maar wilt u nu gaan kijken hoe het nu is, hoe het vroeger was en nu is het veranderd? Ga je niet kijken? nee, ik ga niet kijken. Nee. Oké, maar Mijn Nederland is mijn huis en ik ben gelukkig in mijn Nederland. Nederland is uw huis en ik ben gelukkig in Nederland. Maar ik ga niet naar Suriname kijken. Nee, ik kan niet Suriname, maar ik kan niemand niet. Waar ga ik naar Suriname doen? Wandelen met kinderen naar Suriname gaan. Ik heb geen kinderen. Ook geen kinderen. Oké, maar vandaag bent u op de markt een beetje gezellig. Ja, ik kom elke dag in de markt. Ik vind het leuk in de markt om gezellig met mensen te praten. En ik vind het leuk. Heel leuk, ja. Dan kunt u nog groenten kopen. Wat schaft de pot vandaag? Wat gaat u koken vandaag? Ik ga vandaag een bami maken met kip. Oh, lekker. Ja, Sweetie? lekker je broer. Ja, toch. En ik kan Surinaams praten nog, toch? Want Tuurlijk. Faigo. Alles aan die boom. leuk. Oké, dat is fantastisch. En wat gaat u vandaag nog meer doen? Koken, lekker eten? Want, bent u getrouwd? Wat doet u vandaag allemaal? Ik ben alleen, ik ben niet getrouwd. Ik heb een kat. Ik heb een kat, Nicky. En dat is mijn kind. Oh, dat is je kind, wauw. En Kat thuis, die heet Nicky, maar dit is mijn kind. Kat is mijn baby. maar krijgt u nog mensen op bezoek? Nee, ik krijg geen bezoek, maar ik heb iemand. Die mensen helpen me, papieren, alles. En dat ben ik blij. Oké, maar verder bent u wel gelukkig. Ik ben gelukkig, ja? Ja, dat is belangrijk. Hè? Ja, ik ben gelukkig, ik ben maar thuis. Ik ga dinsdag ga ik mijn ambtenaar met nieuwjaar en oudjaar gezellig praten. En die mensen helpen me veel. Ik ga zeggen, ik heb een goede ambtenaar, ze helpen me veel. Geweldig is dat. Nou, leuk om je te spreken. En ik zou zeggen, fijne dagen. Want er komt kerst, er komt oudjaar, er komen mooie dingen. Geniet ervan. Ik ben gelukkig, ik wens jullie allemaal gelukkig nieuwjaar, gelukkige kerstdagen. En ik hoop dat Allah gaat jullie hebben. En ik vind het echt leuk dat ik heb met jullie gepraat. Dankjewel. Wij vinden het ook leuk om met u te praten. En wilt u nog mensen de groeten doen? Wilt u nog iemand groeten, een speciaal iemand? Ik wil groeten mijn ambtenaar allemaal en mijn familie. Ik heb 2 zus. Dat wil ik gelukkig nieuwjaar, oudjaar. En ik hoop dat wat is het, laat ze maar gelukkig blijven. Dat is mijn wens. Dankjewel. U ook een goed nieuwjaar. Fijne dagen. Geniet ervan, ja? Ja, en ik hoop dat jullie zijn, maar ook mijn familie, je bent ook mijn broer, is ook mijn zus. Ik wens jullie alle 2 gelukkig nieuwjaar en gelukkige kerstdagen. God gaat jullie geven. Dat is mijn wens. Dankjewel. U ook een fijne dagen. Dankjewel. Dag. Ja, Branga Sajou, de Baka Culturo TV, speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En gezellig, ik zeg je mensen, het is gezellig vandaag. En we zien gezellige mensen ook. Dag meneer, wat is uw naam? Frank. Hey Frank, Faigo. Aigo. Heel mooi, je bent vandaag lekker op de markt. Ja, ik ben na 20 jaar op de markt. Na 20 jaar? Waarom? Waarom na 20 jaar? Ik woon niet in Den Haag. Waar dan? Ik woon in Hengelo, Overijssel. Zo is het eind. Ja, ik ben hier aan het werk hier in Rotterdam.
Je, Ik ga mijn moeder zo opzoeken in verzorgingshuis. je bent nu aan het werk hier. Ja, in Rotterdam. Maar ik ga mijn moeder opzoeken in verzorgingshuis in Den Haag. Dus ik dacht, nou, even wat boodschappen doen hier op... Ja, inderdaad, gezellig. En na 20 jaar weer hier op de markt. ja, Wauw, dat is lang. En hoe bevalt het hier? nou, ik vind het hartstikke gezellig. Het is gezelliger dan mijn eigen markt in Engelo. Ja, want hoe is het in Engelo? Want ik denk, als ik aan Engelo denk, dan denk ik aan witte mensen meer. 95%, ja. Hier heb je weer donkere mensen, denk ik. Andersom, hè. Inderdaad, andersom. Hier moet ik witte mensen zoeken. En dat maakt het ook gezellig. Ik zeg, maar Surinamers, Marokkanen, Turken, Bijna lijkt het op Suriname. Maar goed, even vragen, hoe lang, je bent al zo lang in Nederland, 50 jaar. En voor de onafhankelijk, Suriname is nu 50 jaar onafhankelijk. Wat vond hij ervan? Heeft hij het gevolgd? Koning was in Suriname? De koning was in Suriname. Ja, god, ik heb allemaal gevolgd. Dat is prima. Ik bedoel, ze doen allemaal, ze voelen zich allemaal niet schuldig natuurlijk. Hè. Ze moeten het goed maken. We maken het ook goed nu. En ja, waarschijnlijk ook, zeggen ze, olie is in Suriname gevonden. Daarom misschien ook een beetje. Misschien. Ze willen toch bij de honingpot zitten, hè? Ja, inderdaad. Er gaan miljarden straks gaan rollen. Maar even een vraag nog. Voetbal, volgt u dat een beetje? Jazeker, dat is mijn favoriete sport. Oh, geweldig. In volgt Suriname. Suriname ook een beetje. De doodzonde dat Stanley weg is. Jammer. Hij heeft het goed gedaan. Hij heeft het heel goed gedaan. Maar wat vond je van die laatste wedstrijd? Wat minder. Ja, wat is fout gegaan, denk je? Nou, dus, in principe heeft het toch te maken met de kwaliteit. En Of de- en de inzet. Sommige mensen zeggen, never change a winning team, dit, dat. Wat denk je? Ja, god, we hebben wel in Suriname 600.000 bondscoaches. Dus laat Stanley maar zijn werk doen. Hij heeft het goed gedaan. Tuurlijk. En daar moeten wij houden. En weet je wie dat komt? Meneer Takaten. Die komt nu. Die komt nu en ik hoop dat het doorgaat, want dat ziet er niet goed uit. Dat zou een feest zijn, hè, WK. Ja, dat zou zeker een feest zijn als ze doorgaan. En zou je een kaartje kopen als je als Suriname zou spelen? Mexico, Amerika en Mexico, misschien. Misschien, hè? En dan zou Suriname zou spelen tegen Nederland, bij wijze van spreken. Zeker een kaartje kopen. Dat Suriname gaat spelen tegen Nederland, dan heb je geen Suriname-Nederland, maar heb je 2 Surinaamse elftallen. Maar dat is de vraag nu. Voor wie ga je kraken? Je maar je hoort kraken. Voor wie bent u dan? Wel, laat me een beetje neutraal houden, maar diep in mijn hart voor Suriname. De meeste mensen zouden een politiek antwoord geven. Laat de beste maar winnen. Maar de Surinamer gaat zeggen, nou Suriname maar. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Gewoon. Maar ik weet wel zeker dat het moeilijk wordt voor Suriname om van Nederland te winnen. Dat zal niet makkelijk gaan. Nee. Dus laten we maar gewoon voor Suriname gaan. Ja, zeker weten. Maar goed, en je bent nu hier op de markt. En u gaat straks weer werken. Je gaat naar die moeder. Gaat alles goed met die moeder? Ja, heel goed. Ze is gisteren 9 december 100 geworden. Wauw, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dat is een mooie taal. En goed, heeft u nog mensen in Suriname die u zou willen groeten? Ik wil al mijn vrienden, bekenden, familie groeten en iedereen die mij lief heeft. Zo is dat. En de feestdagen komen eraan. Oud opnieuw komt eraan. Laten we hopen dat het goed gaat, want het gaat niet zo goed in de wereld. Hè? Als je kijkt naar Poetin, Trump. Wat vind je van Trump? Trump en Poetin, die drinken uit 1 glas. Dus ik vind het maar belachelijk. Maar goed, hij doet zijn best wel. Hij wil namaken. Hij wil de zogenaamde oorlog beëindigen. Zo kan ik bijvoorbeeld mijn buurman ook verjagen. Van geef mij land hier en jij moet oprotten. Landje pik. Ja. Hey, maar nog een vraag. Hoe ben je in het Hengelo terechtgekomen eigenlijk? Ja, dat is een lang geschiedenis, joh. Het is toen ik in 1974 hier kwam, eind 75 hier kwam. Zo verspreid worden. Mijn broer zat al daar. Oh, want Surinamers werden verspreid over Nederland. Maar ik ging mijn broer achterna. Oh, dus zo. Al in Enschede. En nooit gedacht, ik wil ook naar Den Haag of naar Rotterdam. Nee. Het is mij te druk hier. Maar is wel leuk. Ja, is zeker leuk. Maar ik kom nu, god, in de toekomst. De kinderen zitten in de buurt hier. Oh, de kinderen zijn wel hier gekomen. Ja, ze zijn allemaal jonge leeftijd verhuisd naar Den Haag, Rotterdam, Almere. En misschien kom ik ze, als ik met pensioen ben, kom ik misschien achterna. Hoeveel jaren nog? Dat duurt nog 10 jaar. Oh, zo lang nog? Oké, nou succes dan. Ik ga eerst zaterdag feest vieren met de burgemeester. De burgemeester van? Ja, die komt van Den Haag. Die komt bij mijn moeder zaterdag. Oh, die komt bij 100 jaar, ja. Ja. Oh, geweldig. Ja, die komt zaterdag bij mijn moeder en dan kunnen we daar een klein feestje houden. En dan zaterdagavond terug naar Hengelo.
Nou, geweldig. Nou, moeders gefeliciteerd, 100 jaar. En natuurlijk hopen wij natuurlijk dat we nog vele jaren naar deze mogen zijn. Dankjewel. En goede gezondheid. Dankjewel. Nou, succes en groeten aan iedereen. En blijf Cultuur TV volgen. Ja. Abonneer op Cultuur TV. En u, succes met uw programma. Dank u wel. Fijne dag. Ja, tot ziens. Dag. Ja, mensen op de marktje Gulden. Dalderwaard zeiden we vroeger. En dan is het nog steeds zo. Dag meneer, wat is uw naam? Dat is mijn naam Dris. Hey Dres, welkom bij Cultuur TV. U verkoopt vis hier? Ja, ik verkoop altijd vis. En hoe lang staat u al op de markt? Ik heb 10 jaar. Ik heb Al 10 jaar. Al 10 jaar. En hoe gaat het? 6 jaar voor iemand gewerkt en dan 4 jaar voor mezelf. Oké, geweldig. Ik zie inkvis, ik zie heel veel dingen. Ja, er zitten heel veel dingen. Er zit zwartvis, forel, Wauw, calamaris. ik zie een grote vis daar. Wat is dat? Wat is dat? Welke? Dat is zwartvis. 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 Ja. Oh, kijk daar. Een hele grote vis, mensen. En wat verkoopt echt het meest hier? Dat verkoopt de meeste. Je hebt zeebaars, Ja. Dorado, Ja. dat makreel, Ja. wijting. Wijting is geschupt, hè? Ja, geschupt. Want Surinamers houden van geschupt vis. Nou, niet altijd geschupt. Kijk, dat is... Ja, dat is wijting. Dat is wijting, niet geschupt. Niet geschupt. Nee. Oké, want Surinaamse mensen houden van geschupt. Echt Surinaamse vis. Wijting, dat is echt, ze houden daarvan. Ja, want ik weet vanaf mijn jeugd, vanaf mijn klein ben, kopen we altijd geschupt. Gladde vis eten we niet. Ja, nee, dat eet altijd. Ja, jij eet alles. Ik eet alles. Vis is geweldig. lekker gezond. Ja, oké, mooi zo. En je staat al heel lang hier. En hoe gaat het? Is het positief? Gaat het goed? De handel? Dat is redelijk. Af en toe is het goed, af en toe is het slecht. Dus leg het gewoon eraan. Ja, toch? Hé, maar... Als ze geld hebben, dan geven ze het uit. Als ze geen geld hebben, dan is het... want het is normaal. Dat is normaal. Maar goed, ik zie hier mooie vis, verse vis. En dat is belangrijk dat de mensen hier vis kunnen. Dat is het belangrijkste ja, dat is het belangrijkste op de markt. En je staat hier op de markt in Den Haag. Den Haag, maar Den Haag, Haagse markt. Dat is waar kunnen de grootste markt van Europa. de grootste markt van Europa. Nou, dat is de grootste markt van Europa, toch? Groter dan Blaak. Ja, nou, dat is 100% groter dan Blaak. Ja, ik heb daar ook gewerkt, maar dat is de grootste. Ik kom ook vaak op de Blaak en Dappermarkt. Maar dit is echt de grootste markt van Europa. Heel leuk, ik vind het ook leuk hier. Dus als mensen vis nodig hebben, weten ze je te vinden hier. Ja, dan komen ze altijd bij Vishandel Dris. Vishandel Dris. Vis koop je bij Dris. Zo is het helemaal. Ja toch? Mensen even het gehoord. Vis koop je bij Dris. Ja, heel gezellig. Heel leuk. Nou, succes zou ik zeggen hier. Oké, dankjewel vriend. En het komt goed. Oké, thank you. Ja mensen, je ziet het hier. Alles is hier natuurlijk. Sopropo, Antrua, Alasanja, Feni, Kousbanti, Kouseband. Peper. Alles is hier op Haagse markt mensen. Nou, lijkt jij Feni Sani. Huh? Dus het is een uitje. Je gaat even naar buiten, lekker op de markt wandelen. Maar dan kan je ook jouw lekkere producten vinden. Alasot Sani, waarom visie Alasanja. Nou, lijkt jij Feni Sani, brada. Tijgerblad, alles is er hier. Natuurlijk. Ligt ja op de Haagse markt, mensen. Dat is het weer. Je ziet het. Lekker gezellig hier. Ja, Baradangasa, dat was het ook alweer voor vandaag. Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Haagse markt. Het is een gezelligheid weer met mensen gesproken te hebben. Ja, blijf ons volgen, Cultuur TV. En abonneer. Geef het door, want wij ook, we willen op stap gaan. Hoe groter we worden, hoe meer we kunnen. Dus blijf het doorgeven en blijf ons volgen. Cultuur TV, speciaal voor jou. We gaan u groeten, dank voor het kijken. En blijf wel en zeggen wij tot een volgende keer weer. Abong, ciao, doei! Mr. Pebble Banger. Vaderland, Suriname is mijn
mijn vaderland. Yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation them.